Vereniging Eigen Huis wil dat mensen tot 1 juni de tijd krijgen om hun aflossingsvrije hypotheek over te zetten naar een spaarhypotheek. Nu moeten ze dat voor 1 januari hebben geregeld als we dat willen. Voor ons eigen huis kunnen voor die datum niet alle aanvragen worden behandeld. In Syrië zijn in een voorstad van de hoofdstad Damascus de lichamen van 10 kinderen gevonden. Ze zouden zijn gedood bij een luchtaanval van het Syrische leger. We hebben er wel beelden van, maar die laten we niet zien omdat ze te gruwelijk zijn. De Egyptische president Morsi praat vandaag met leden van de Hoge Raad over de crisis die is ontstaan nadat hij zichzelf meer macht had toebedeeld. Morsi vaardigde donderdag een decreet uit, waarna in het hele land gewelddadige protesten uitbraken. Nederlandse kickboxers willen af van het slechte imago dat de sport de laatste tijd heeft gekregen. Dat zeggen ze in een manifest op de website van de Volkskrant. De laatste tijd wordt de sport ontsierd door wangedrag bij kickboxgala's. Die willen ze vervangen door toernooien waarbij de sport weer voorop staat.